Heb je nu al te veel wijn gedronken? As the tram or tram bus passes. Please refrain from smoking, littering, or consuming food or drinks while in the tram or tram bus. In the unlikely event of emergency, A lovely variety of award-winning wines. It's the beautiful Club de Provence. If you are planning on hopping off, you can get them. Cheers allemaal. Cheers. Yes. Ja, broodje. Jongen. Weet je, bij mij Lekker? Ja. Wat je? Die rookt nu nog steeds. Dat meen je niet. Uit voor je bolletje, vriendje. Als ik er een nog een, daar willen al die vrouwen houden. Dus één dag al in een hele leven. Wil jij eentje? Ja. Dat is echt heel lekker. Dit is deze boer. Lenzen en ik geloof dat ik wil ik oppakken als ik heel vaak and some Sauvignon Blanc. So unfortunately they do not have a restaurant, but they have lovely platters for you guys to enjoy. Lots of biltong, durables and fruits. You will even have the most beautiful view of our groot Drakensteen mountain. A complimentary drink on arrival. So for those who want to hop off, your next pickup time will be 3 o'clock. Wat roep je 7? Thank you. Alleen maar niet tussen de man en schip al. Niet dat dat erg is hoor.
En jij loopt toch? Ik loop. Zeker. En best wel fietsen. Oh ja, ik weet niet of Ja, dat zeg wel... het maar. Ouwe. Neem er een beetje zware wijn. Ouwe. Nou, neem maar een Shiraz mee Nee, dan. joh. And then after 6 months, he blended the two. And then he bottled the 1 year. Yes, and as you know, Bonnet grapes, they're not common grapes at all. We are one of the few. En de mensen is de vraag naar de zeker, want ze gaan de kant zitten. Je gaat wel uit, joh. Ferry de roze flamingo. Hij drinkt liever bier dan een bako. De kroegen af. Het is Ferry de roze flamingo.